Kijk, mooi op tijd ook het zonnetje om de hoek. Laten we hopen dat het weer wat dat betreft vandaag ook een beetje mee wil werken. Er waren hier al mensen vanmorgen vroeg aanwezig, die hadden onderweg toch behoorlijke buien gehad. Laten we hopen dat we daar gevrijwaard van mogen blijven vandaag. Het begin is in elk geval prima. Natuurlijk ook mensen die thuis voor de livestream zitten. Goedemorgen. We hopen dat u een plezierige keuring tegemoet gaat met veel kwaliteit. En het is heel verheugend dat u op een dergelijk vroeg tijdstip al ingeschakeld bent. And also the viewers from abroad, we like to welcome you. And we hope that you enjoy all what is coming today. Het hoogste podium wat we kennen binnen onze fokkerij, de centrale keuring. Nummer 5 wordt verwacht in de vooropstelling. David van Pankoeken. Ja, daar ontwaar ik toch een aantal voorbrengers in de vooropstelling bij de merrieveulens. En dan hoop ik dat we ook hier zo dadelijk kunnen beginnen met het beoordelen van het eerste merrieveulen te behalen. Maar dat is slechts voor 2 in elke categorie weggelegd, alsmede een reservekampioen. En natuurlijk wordt er ook uit een veulenboek, dan wel stamboekmerrie, het beste veulen aangewezen. En dat zal dit jaar voor de laatste keer het geval zijn. Gisteren is dat meegedeeld dat dat dit jaar voor het laatst het geval is geweest. Dat geldt ook voor de fokdagen voor volgend jaar. Waarmee die verkiezing van het beste veulen uit de veulenboek, dan wel stamboekmerrie, dus tot het verleden zal gaan behoren.
bij de Merrieveulens, catalogus nummer 35 in de ring. Donij Famke van der Middeldiek, geboren op 24 februari. Eveneens van Jeppe 537, uit een Johannesmoeder Famke B, ster dubbel A. Fokker-eigenaar H. Koenjer in Nieuw-Leuzen. 35, Jeppe maal Johannes. Dat was 36 bij de Merrieveulens. Vervolgen we met de 34. Ja, 35 verlaten piste en we gaan door met 34. In dit geval Elsje van de Meikade. De vader is Tizian van As. En de moeder Marit P.R. Fokker H.J. Bauma en R.K. Ludema in Britswerd en in eigendom bij Benny van S. en G.P. Hellinga in Marem.
34, dus Kees maal Tierde. Een vakproduct van de Meikade. Ja, het is voor de voorbrengers ook even behoorlijk hectisch, omdat men soms in 2 ringen tegelijk moet zijn. Proberen dat zoveel mogelijk te stroomlijnen. Bij de merrieveulens zijn we toe aan catalogus nummer 40, Fijkje van de Ridderdiek. Geboren 21 maart. De vader is Johannes 484, sport elite, preferent triple A. Moeder Tienke R, een sterdochter van Alwin 469 en die is sport preferent triple A. Fokkereigenaar mevrouw Duivel Lettinga in Hartput. Intussen ook activiteit bij onze standhouders. Ook vanaf deze plek aan hen een bijzonder hartelijk welkom. We hopen dat u goede zaken mag doen deze dagen. Gisteren al druk bezig tijdens het dressuurgebeuren. Bent u iets later gearriveerd? We zijn om 8:30 begonnen vanmorgen met de jongste generatie, de Veulens, in een tweetal ringen. Catalogen zijn natuurlijk verkrijgbaar bij de entree van het terrein. Daarin vindt u een volledig overzicht van alle te keuren dieren hier op deze centrale keuring. En dan mag de volgende groep hier in ring 1 bij de hengstveulens natuurlijk alvast zijn opwachting komen maken in de vooropstelling. De jury is eruit. Ik geef het woord met alle genoegen aan Annemiek Elzinga. Dankjewel Henk. Wat een eer om met dit juryteam deze kwaliteitsvolle rubriek te mogen jureren. We zetten ze op kwaliteitsvolgorde en we beginnen met nummer 1. Nummer 1 is een langgelijnd, goed ontwikkeld veulen met een lange hals, voldoende droog B-werk. Hoofd zien we graag wat sprekender.
De stap is voldoende. De draf heeft het veulen veel balans, souplesse en een goede oprichting. Bedankt voor deze presentatie. Nummer 6 is een rastypisch veulen, evenredig gebouwd met een correct beenwerk. De stap is ruim en takmatig. De draf is ruim en takmatig, maar we zien graag wat meer oprichting. Bedankt voor de presentatie. Nummer 5 is een grootramig veulen, goed gevormde hals, hoofd zien we graag wat sprekender, heeft een correcte bouw, positieve kruisligging. De stap is vlot en takmatig. De draf heeft veel balans en een goede takt. Nummer 8 is een lang gelijnd veulen met een positieve romprichting, een sterke bovenlijn. De stap is ruim. In de draf heeft het veulen veel houding met een goede balans. Nummer 7 is een lang gelijnd veulen, hoogbenig, heeft een verticale hals, een positieve kruisligging, droog en fijn beenwerk. De stap is actief, een hele ruime draf met een goed voorbeengebruik en veel souplesse. Allemaal bedankt voor de presentatie en gefeliciteerd. De 2 op kop geplaatste veulens zien wij terug in de kampioenskeuring. Dankjewel, Annemiek Elzinga, woordvoerder namens de jury. Herhaal ik ze nog een keer, 7, 8, 5, 6, 1, waarvan 7 en 8 dus vanmiddag terugkomen voor het veulenkampioenschap. Bij de hengstveulens uiteraard. Op kop geplaatst dus Elvis Dit van Hipma, de Jeppe maal Doortsen van B. Hipma in Gent. En op 1B geplaatst Dirk van West-Raben, de jonge Kanne 534 uit Zinnen van Sinada, sterdochter van Pier, van familie Brummel in Epe. Gefeliciteerd, collega Dick Brummel. En uiteraard de overigen ook allen gefeliciteerd met het feit ook alleen al dat jullie vandaag op dit hoogste podium mochten acteren. Alle linten zijn door onze lintendames Diane Hoisma en Froni van Asma van der Tol keurig en zoals we dat gewend zijn in Fries kostuum uitgereikt. En het draagt bij aan de stijl en de kwaliteit van onze centrale keuring. Goed, dat was de eerste groep hier. En dan mag de volgende groep zich melden in de vooropstelling bij Rijn Hettinga.
gevonden voorwerp, een telefoon, te verkrijgen bij de bekendste man van Manege Gaasterland, Stoffel Visser. Een mobiele telefoon, bent u hem kwijt? Stoffel die heeft hem in zijn bezit. De eerste groep merrievuilers kan in de volgorde binnenkomen die ik zo dadelijk meld. Te beginnen met 35, dan 40, 36, 34, 38, tenslotte 37. Ik herhaal 35, 40, 36, 34, 38 en 37. Herhaal ik ze nog een keer. 35, 40. Zijn. Een sprekend hoofd en een positieve romprichting, fijn en droog beenwerk en een actieve stap. De draf, mooie zelfhouding en taktmatig, vandaar deze plaatsing. En dan hebben we veulen nummer 40 voor ons staan. Een veulen met een voldoende sprekend hoofd, een lange hals, een mooi front, positieve kruisligging, droog beenwerk, goed van stand, een actieve en ruime stap en een draf met afdruk en souplesse, vandaar deze plaatsing. Ons volgende veulen is veulen nummer 36. Een veulen met een mooie rasuitstraling, onder andere door een goede halsvorm, goed kruisligging en sterke lendenen, goede standen in de benen, een actieve stap met erin buiging in het achterbeen en een draf met afdruk. Vandaar deze plaatsing. En dan vervolgen we met veulen nummer 34. Een veulen aansprekend in de rastype, met name door een verticale hals, positieve schouderligging. Ook de kruis is goed qua lengte en qua richting. Beenwerk is voldoende van kwaliteit. De stap die zou wat ruimer mogen, maar wel actief. En een taktmatige draf met mooi voorbeengebruik, vandaar de plaatsing. Dan komen we bij veulen nummer 38. Een goed ontwikkeld, sterk en evenredig gebouwd veulen. Een iets wat zware hals en veel behang. Een goede sterke bovenlijn. Goede hoeven eronder. Een actieve, voldoende ruime stap. En een ruime, taktmatige draf. En dan sluiten we deze mooie groep af met catalogus nummer 37. Zoals gezegd, allemaal zeer aansprekende veulens, maar ze moeten ergens geplaatst worden. Nummer 37, een veulen met een sprekend hoofd, een wat zware hals, goede bovenlijn en sterke lendenen. Ook de kruisligging was positief. Een veulen wat te lang gekoot is. De stap was vlot en had buiging in het achterbeen en in draf een zelfhouding. Dus vandaar een hele mooie groep hebben wij vandaag hier als eerste in de baan gehad. En we kijken uit naar de rest van de dagen. Dank jullie wel. Geboren op 28 maart van dit jaar. De vader is Murk, 45.
De stamboekhengst met een AAA-status. De moeder, Jannica Frida Z. Een kroon AA-merrie van Ulbron. Fokkereigenaar, Tjalling de Boer in Sint-Johannesga. Tweede groep, Merrie Veulens, rubriek 2b, bladzijde 31, catalogus nummer 41. Doutsen van de Boyemaheert. En die is geboren op 22 maart. De vader is Tiemen 503, sportelite AAA. De moeder Maan van de Boyemaheert, een ster AA-merrie van IJssen 489. Bij de Merrie Veulens opgesteld voor de jury 48. Fleurige vrouwen van stal Redia, geboren op 12 april. Vader Jeppe 537. De moeder mevrouw van stal Redia.
moedersvader Johannes 484, fokker en eigenaren L. Dijkstra Sieminga en R. Dijkstra in Ouderschoot en C.M. Hettinga in eveneens Ouderschoot. En op verzoek van ringmeester Landheer graag veulens naar de vooropstelling uit die rubriek 2b. Vriendelijk verzoek dus om er aan bij te dragen dat er mooi doorgekeurd kan worden. En derhalve graag Merrie Veulens naar de vooropstelling. En nogmaals een dringend verzoek om toch vooral ervoor te zorgen dat er voldoende aanvoer bij de Merrie Veulens blijft. Ja, het is wellicht wat eentonig en toch willen we graag meer Merrie Veulens in de vooropstelling. Want de jury staat eigenlijk werkeloos op dit moment te kijken. En we willen toch graag dat de voortgang een beetje bewaard blijft.
Bij de Merrieveulens, catalogus nummer 46, Famke van de Joremerlingen, geboren op 3 april. De vader is Tierde 501, sport AAA. Moeder Nienke van de Joremerleren, een sterdochter van Tiemen 503. Fokkereigenaren Evert en Tineke van der Hoek in Cuwaert. Bij de hengstveulens dus de laatste van deze tweede groep. En de derde groep gaan zijn opwachting aansluitend ook komen maken. Veel oprichting, een goed achterbeengebruik en een goed schouder, veel schoudervrijheid. Nummer 14 is een goed ontwikkeld veulen met veel front, correcte bovenlijn, positieve kruisligging, een goede ruime stap, een goed gedragen draf met een goed schakelend vermogen en veel souplesse. Nummer 10 is een rastypisch hoogbenig veulen met een sterke bovenlijn. Een actieve ruime stap, de draf is lichtvoetig en heeft heel veel balans en oprichting. Nummer 13, een hoogbenig veulen met een verticale hals, sterke bovenlijn, positieve kruisligging en hard en fijn beenwerk. De stap blijft die wat gespannen. De draf heeft veel oprichting en balans en een goed voorbeengebruik. Nummer 11 is een langgelijnd, hoogbenig veulen met een goede bovenlijn, positieve kruisligging. In de stap mist het veulen wat de ontspanning. De draf heeft veel oprichting en voldoende ruimte. Nummer 16 is een veulen met veel ras, een sprekend hoofd, goede halsvorm, een sterke bovenlijn en een positieve kruisligging. De stap is voldoende ruim, de draf is ruim en heeft heel veel souplesse, maar we zien graag wat meer oprichting. Tot slot nummer 9 is een rastypisch veulen met een verticale hals, correcte bovenlijn, fijn en droog beenwerk. De stap is kort maar takmatig. De draf heeft een iets hoger ritme, maar is takmatig en heeft voldoende oprichting. Omdat dit een sterke rubriek is, gaan de eerste 3 door naar de kampioenskeuring. Eigenaren, gefeliciteerd. Nou, een keurig resultaat. Eigenaren,
gefeliciteerd danken aan Annemiek Elzinga voor je keurige uiteenzetting met betrekking tot de plaatsing in deze tweede groep. En de derde groep mag zijn opwachting maken in de vooropstelling. 3 dus uitgenodigd voor de kampioenskeuring. Dus 15, 14 en 10 zijn gerechtigd deel te nemen aan de kampioenskeuring vanmiddag. De Oostwal, een stamboekmerrie van Bartelen 472 en de fokkereigenaar A. Kappert te Verwert. Helgermaal Bartelen Douwe van de Rijp, catalogus nummer 20. Wel een goede kruisligging en ook qua lengte heel positief. De voorbeenstand zouden we graag iets correcter willen zien. Een actieve en voldoende ruime stap. En een draf met veel afdruk en houding en buiging in het achterbeen. En dan hebben we de plaatsing voor catalogus nummer 44. Een hoogbenig veulen, lang gelijnd, een goede bovenlijn. We zouden graag de voorbeenstand met name correcter willen zien. De stap was wel actief en misschien wel in deze groep de beste draver, maar gezien de voorbeenstand op deze plaats, een draf met de zweef over de rug en ruimte, vandaar deze plaatsing vandaag. En inderdaad, de eerste 2 zien wij graag later terug voor het kampioenschap van de merrieveulens. Dankjewel Jolanda Slootjes voor je keurige commentaar bij deze relatief kleine groep. 2 dus door, 41, kopnummer Doutsen K. van de Boemaheert. De Tiemen maal IJssen van P. Klaver in Lutjegast. En 46, Famke van Joremerlene. De Tiede 501 maal Tiemen 503. In eigendom bij Evert en Tineke van der Hoek in Cubaert. De volgende groep mag zich melden bij ringmeester Pieter Landheer.
Zijn we bij de hengsten gevorderd tot 22. Vardo van Marines Staten. Geboren op 21 april. De vader is Johannes 484, sportelite, een preferent met een AAA-status. Moeder Rimke Roodske van Lapinenburg, een sterdochter van Tjebbe 500. Fokkereigenaar Marina M. Dees in Sint Maartens, Noord-Holland. Sint Maarten in Noord-Holland. In baan 2 de Merrieveulens uit de derde groep. 49 Vialda van Stal Brandsma. En die is van Faust 523 Sportelite AAA. Moeder Tjalda B. Ster Sportelite AAA. En die is van Alwin 469. Fokkereigenaar Abe Brandsma en Monique Brandsma van der Meij in Doezum.
bij de Merrieveulens, catalogus nummer 50, Freya van Bloemhof. Geboren 16 april. Vader Niek, 538, AAA. Moeder Bente van Bloemhof, ster AA, van Johannes 484, Fokker F en J. Bloemhof in Bolzwart, in eigendom bij F. Bloemhof, eveneens te Bolzwart. ...52 bij de Merrieveulens, Frauke van Zuid-Merra, geboren 18 april. De vader Jorke 532, AAA hengst van Menne. Moeder Anke van der Wol waren een sterdochter van Heike 482. Fokkereigenaren L en T de Vries Bauma in Sumar. Een rubriek op de centrale keuring, waar dan weer de kroon, daar wel voorlopig kroonmerries uit kunnen komen. Afgewisseld ook met tuigrubrieken. En zaterdag natuurlijk een lange dag met als slotstuk, het klapstuk, de verkiezing van de nieuwe algemeen kampioen 2025. Dat is heel kort samengevat waar het deze dagen uiteindelijk om gaat. En we zien gelukkig nog ook steeds meer in de dressuur dat het Friese paard
steeds meer geaccepteerd wordt en steeds nadrukkelijker ook aan de weg timmert. Ook in de hogere dressuur. En dat is een hele verheugende ontwikkeling voor onze fokkerij. Dat garandeert in elk geval tot op zekere hoogte ook voldoende afzet voor het gefokte paardenmateriaal. Spannende dagen ook voor degenen die een hengst in het verrichtingsonderzoek hebben lopen in Exlo op dit moment. De test waarin de potentiële stamboekhengsten worden beoordeeld op hun talenten, zowel onder het zadel als voor de wagen, onder leiding van Johan Hamminga en Wim Casimir, samen met een team deskundigen, worden die hengsten getraind en voorbereid op een zo goed mogelijk presenteren. In de eerste plaats bij het tussenexamen en uiteraard degene die doorgaan ook voor het eindexamen. Spannende tijden derhalve voor heel veel Friese paardenliefhebbers, fokkers en eigenaren. Hengstveulen 24. Graag melden bij Rijn Heddinga. Hengstveulen catalogus nummer 24. Van Hendrik Hoks en Wendy van der Veen. Vraag. En bij de
hengsten verwachten we zo dadelijk in de vooropstelling de groep uit rubriek 1D. Te beginnen vanaf 25. ...25 tot en met 31. Die groep is hierna aan de beurt. In ring 1. ...20, 1 opschuiven naar voren. Goed. De jury is eruit. Eén kleine verschuiving heeft er nog plaatsgevonden. Het woord is aan Annemiek Elzinga. Dankjewel, Henk. Nummer 23 is een hoogbenig veulen, goed gebouwd, lang gelijnd en een sterke bovenlijn. Heeft een vlotte, takmatige stap. Heeft in de draf een goed schakelend vermogen met een goede oprichting. Bedankt. Nummer 20 is een rastypisch veulen, hoogbenig, evenredig gebouwd. Heeft een goede halsvorm en een positieve kruisligging. De stap is voldoende ruim, de draf heeft veel ruimte en een goede beentechniek. Nummer 18 is een opwaarts gebouwd veulen met een verticale hals, correcte bovenlijn, positief kruisligging, een vlotte takmatige stap. De draf heeft veel oprichting en balans. Nummer 21 is een goed ontwikkeld veulen met een sprekend hoofd, een verticale hals en een positieve romprichting, een correcte bovenlijn. In de stap blijft het veulen wat gespannen. De draf heeft veel ruimte en oprichting. Nummer 22 is een veulen met een sprekend hoofd, een lange hals, een sterke bovenlijn. De stap is vlot. De draf heeft voldoende ruimte met een goede takt,
maar mag meer oprichting laten zien. Nummer 19 is een goed ontwikkeld stoerveulen, lang gelijnd. De bovenlijn zien we graag wat geslotener. De stap is ruim, de draf heeft een goede oprichting en veel ruimte. Nummer 24 is een veulen goed in het rechthoeksmodel, een verticale hals, een sterke bovenlijn. In de stap blijft het veulen wat kwetsbaar. De draf heeft een goede oprichting en voldoende ruimte. Nummer 17 is een rassig veulen met een sprekend hoofd, een lange verticale hals. De romprichting zien we graag wat opwaartser. In de stap blijft het veulen wat gespannen. De draf is voldoende ruim en heeft een goed voorbeengebruik. De 2 op kop geplaatste veulens mogen door naar de kampioenskeuringen. Eigenaren, gefeliciteerd. Dankjewel, Annemiek Elzinga, voor je commentaar bij deze grotere groep. Toch allemaal eerste premieveulens van het afgelopen seizoen. Die hier nogmaals voor de jury verschijnen om natuurlijk een gooi te doen aan het kampioenschap vanmiddag. 2 zijn er geselecteerd. U hoorde het, 23 en 20. 23 is Verre H, de Menso keer Alwin van S. Haveman in Noordbergen. Rubriek 2c, de merrieveulens, daaruit in de
volgorde die ik ga noemen: 53, 55, 54, 49, 50, 51, 52. En dan herhaal ik ze natuurlijk met alle genoegen nog een keer voor u. 53, 55, 54, 49, 50, 51 en tenslotte 52. En dan kunnen wij Een veulen wat op stand een mooi front toont, neklengte en een goede halsvorm. Ook dit is een hoogbenig veulen met een positieve romprichting en een goede kruisligging. Beenwerk is voldoende van kwaliteit. Voorbestand zouden we graag iets correcter willen zien. Veulen heeft wel goede hoeven eronder. Een taktmatige stap met ruimte en draf met mooi gebruik van het voorbeen. Dan hebben we catalogus nummer 51. Een veulen wat iets sprekender in het hoofd zou mogen. Wel met een goed geplaatste hals, een goede bovenlijn en een opvallend goede schouderligging. Totaal zou de romprichting iets minder neerwaarts mogen. Beenwerk is goed qua standen, zou in het achterbeen net iets correcter mogen. Wel goede hoeven. De stap was uiteindelijk voldoende lang. Draf toonde souplesse en ruimte met goede buiging in het achterbeen. Dan hebben we catalogus nummer 52. Een lang gelijnd veulen met een voldoende sprekend hoofd. Graag zouden we de hals net iets langer willen zien. De aansluitende ruglenden zouden iets sterker mogen, maar de romprichting is wel positief. Beenwerk was fijn en droog. De stap was actief, maar zou erin wat meer grond mogen dekken. In draf zagen we een zelfhouding, maar ook daarin zouden we graag net wat meer ruimte willen zien. Maar een mooie groep eerste premie merrieveulens, waarin we graag de eerste 3 willen uitnodigen voor de kampioensring. Dankjewel Jolanda Slootjes voor je mooie commentaar bij deze grote groep. 3 veulens dus uitgenodigd om vanmiddag terug te komen voor het veulenkampioenschap. 53, 55 en 54. Dat zijn de kandidaten die we dus later vanmiddag terug zullen zien. Bij de merries, rubriek 2D, pagina 39, 57, Eeldertje van de Peesterhoeve, geboren op 11 mei, vader Jeppe 537, uit een Norbertmoeder Nienke van Klaayterp, sterrendochter van Norbert zoals gezegd, fokkereigenaar J. Eckhart in Peest.
Bij de merrieveulens nummer 59, Emke van Sleert, geboren op 23
Dat was Dominicus van Hielpen. Helden bij Pieter Landheer. Zijn we bij de hengstveulens toe aan 31. Verder WT van de Boerdam. Geboren op 3 juni. De vader is Niek 538. Uit een Hette 481 moeder. Stermerrie Ziba M. Fokkereigenaar Tineke de Boer in Noordwijk. De enters kunnen zich gereed maken. U bent na deze laatste groep hengstveulens aan de beurt. De entermerrien uit de eerste groep. Merrieveulens 62 en 39. Nogmaals het vriendelijk verzoek om u te melden bij ringmeester Landheer. 39 komt niet, Pieter. Heeft een ruime actieve stap. De draf heeft, heeft het veulen een goede houding en een goede balans. Nummer 31 is een rassig veulen met een verticale hals, lang gelijnd, correct beenwerk. De stap is wat kwetsbaar, de draf heeft veel ruimte en een goede zelfhouding. Nummer 25 is een rastypisch veulen met een goede halsvorm, correcte bovenlijn, positieve kruislegging, hoogbenig en fijn en droog beenwerk. De stap is voldoende ruim. De draf heeft een wat hoger ritme, maar een goede zelfhouding. Nummer 29 is een veulen met een verticale hals, een verticale lange hals, een correcte bovenlijn, een actieve stap, een goede oprichting in de draf. Nummer 26 is een rastypisch veulen met veel front, een correcte bouw, blijft wat druk in de stap. De draf is voldoende ruim, maar zien graag meer losgelatenheid. De 2 aan kop geplaatste veulens mogen door naar de kampioensring. Eigenaren gefeliciteerd. Dankjewel, Annemiek Elzinga, namens de jury hier woordvoerder bij deze laatste groep. 2 veulens dus geselecteerd voor het kampioenschap. Straks vanmiddag te weten 27 en nummer 4. Kwaliteit in de baan. Het kan ook niet anders. Allemaal eerste premieveulens geselecteerd op alle fokdagen over het gehele jaar. En dat moet zijn bekroning krijgen vanmiddag bij de kampioenskeuring.
Aan kop de 27, Diemer van Hornezaten, de Martinez, keer Norbert van de Boer in Stiens. En bij de Twentermerrie verwachten we ze in de vooropstelling vanaf 75 tot en met 81. De eerste groep dus. En uiteraard ook voor deze intermerrie geldt dat ze op de fokdagen geselecteerd zijn middels eerste premies. En anders dan loop je hier niet rond. De toekomstige fokmerries naar we hopen van het stamboek. Een lange weg. Maar goed, als je dan als Veulen hier geweest bent en als enter dan ook nog weer terug mag komen met een eerste premie op een fokdag behaald, dan heb je in elk geval de eerste stap in de goede richting gezet. En dan kan er natuurlijk nog van alles gebeuren. Tussen nu en dat ze 3 jaar voor de stamboekopname aangeboden kunnen worden. En ja, het blijft natuurlijk ten alle tijde spannend voor de jonge paarden. Natuurlijk zijn ze op fokdagen ook beoordeeld, dus ze hebben al wel enige ervaring. Maar goed, op zo'n centrale keuring toch weer een ander podium. Met toch andere omstandigheden, vlaggen, muziek, hoewel die keurig bescheiden op de achtergrond te horen valt. Dus dat valt mee. Publiek. En in dit geval een beetje wind. Ja, dat wil nog wel eens invloed hebben op jonge dieren. Maar dat geldt natuurlijk voor allemaal. De Twenters mogen komen. Vanaf 75 tot en met 81, de eerste groep. Vanmiddag terug worden verwacht in de kampioenskeuring.
Zo, ook bij de Twenters gaan we over tot het individueel beoordelen van de kanshebbers voor eremetaal. Te beginnen met 75. Imke uit de Grachten. De vader is Gosse 526. De moeder Ikke uit de Grachten, een sterdochter van Marcus 491. Fokkereigenaar Michiel Schothorst in Soest. Bij de Twentermerrien 76. Wilma van den Meijerhoven. En die is van Beent 517. Au. Excuus was foutief. Ik ga door met 78. Yveske Anna van de Westereen. De vader is Gosse 526. De moeder Anna Grietje E. Moedersvader Tjalle. Fokkereigenaren de firma Kamminga AFPW Kamminga in de Westereen. Dat is de correcte voorstelling.
Bij de Twentermerrie zijn we toe aan catalogus nummer 79. Wemke van der Legegeen. De waarde is Tieren 501. Uit Hotske van der Legegeen. Een ster met een dubbel A-merrie van Rommert 498. Fokker-eigenaar Ties Fopma in Gouw. En die had natuurlijk zojuist hiernaast bij de enters een enter uit dezelfde combinatie. De voorlopige plaatsing bij de Entermerrien. Let op en schrijf mee. 66. 69. 64. 65. 67 en tenslotte 68. Ik herhaal ze voor u. 66, 69, 64, 65, 67 en 68. Dat is het voorlopig klassement bij de Entermerrien. Goed, de jury is eruit. We gaan opstellen. En het woord is om Annemiek Elzinga het woord te geven voor een bespreking van deze eerste groep Entermerrien. Dankjewel, Henk. Ook deze enters hebben wij op kwaliteitsvolgorde geplaatst. Nummer 66 is een goed gebouwd enter. Het hoofd zien we graag wat sprekender, maar heeft voldoende ras, sterke bovenlijn. In de beweging springt dit enter er wel bovenuit, want het heeft een goede actieve stap. De draf heeft veel balans, voldoende ruimte en een goed schakelend vermogen. Nummer 69 is een rastypisch evenredig gebouwd enter, lang gelijnd, goede bovenlijn, positieve kruisligging, een correcte stap. De draf is ruim, maar we zien graag meer oprichting. Nummer 64 is een rastypisch enter met een lange hals, lang gelijnd. De stap is ruim, heeft een opwaartse draf met veel ruimte en souplesse. Nummer 65 is een enter met veel ras, correcte bovenlijn, correct droog beenwerk. In de stap blijft het wat gespannen. De draf is stakmatig, maar blijft hierin wat terughoudend. Nummer 67 is een lang gelijnd enter. Hoofd zien we graag wat sprekender. Heeft een goede romprichting, fijn beenwerk. De stap blijft wat kort. In de draf blijft het enter wat gespannen. Nummer 68 is een enter met een aansprekende voorhand, sprekend hoofd, correcte bovenlijn, is royaal ontwikkeld. De stap is voldoende ruim. De draf heeft voldoende ruimte, maar heeft wat moeite met de takt. De twee op kop geplaatste enters nemen we mee naar de kampioenskeuring. Eigenaren gefeliciteerd. Dankjewel Annemiek Elzinga voor het commentaar bij deze groep jaarlingen, de Entermerrien. De eerste groep, 2 dus, 66 en 69. Die zien we later straks terug voor de kampioenskeuring.
De jury is eruit en het woord is voor het commentaar aan Jolanda Slootjes. Ja, dankjewel. Onze eerste groep Twenter Merries. Een mooie uniforme groep waarbij we op kop hebben geplaatst nummer 75. Een jeugdig uitziend Twenter met een sprekend hoofd, een lange verticale hals, een goede bovenlijn. We zouden graag het kruis net iets minder hellend en wat langer willen zien. Het heeft droogbeenwerk, wel wat ondergeschoven verzenen en de voorbeenstand zou iets correcter mogen. Een takmatige actieve stap en draf met heel veel buiging in het achterbeen. Een krachtige draf die bergop ging, vandaar deze plaatsing. Bovenlijn zouden we graag iets sterker zien. Voorbeestand is wat onderstandig, wel goede hoeven. De stap was ruim met souplesse. En de draf toonde een goede buiging in het achterbeen, maar zou net wat meer bergop mogen gaan. Dus een mooie groep Twenters en dit is onze plaatsing. En we willen graag de eerste 2 uitnodigen voor het kampioenschap. Dankjewel Jolanda Slootjes. U hebt het gehoord, de 2 koppaarden die zien we terug in de jeugdkampioenschap vanmiddag 75 en 80. Op kop dus Imke Utegrachten van Gosse 526 uit een Marcus Moeder van Michiel Schothorst in Soest. En vervolgens Waldina van Oostenburg, de Mennekeer Alwin van de familie De Hoek in Drasterkopie. Die 2 zien we dus terug vanmiddag. En uiteraard applaus. Hier verwachten we zo dadelijk 4B. Het betreft 82 tot en met 87. Tweede groep, 82 tot 87, de Twenter Merrien. Hals, lang gelijnd, hoogbenig, fijn droog beenwerk, een ruime stap met een goed lichaamsgebruik, een ruime draf met een goed achterbeengebruik. Nummer 74 is een jeugdig hoogbenig enter, modern gebouwd, sterke bovenlijn. De stap is vandaag een beperkende factor door de spanning. De draf heeft voldoende oprichting en een goed voorbeengebruik. Nummer 70 nemen we mee naar de kampioenskeuring. Eigenaren, gefeliciteerd. Dankjewel. Toch nog een uitnodiging ook voor de kampioenskeuring. Rolt eruit voor catalogus nummer 70. Annelies van de Hegeterp. De 10e maal Epke. In eigendom bij S. Heijink Willens in Vragender. De fokker J.D. Terpstra in Marsum. Wie ere toekomt, tenslotte. Dan zijn we in afwachting van de enige aangegeven ruin. Kees van K.
En het is vermoedelijk de laatste keer dat u een ruin op de centrale keuring kunt bewonderen. Er is besloten om met ingang van volgend seizoen, ik zei het al eerder vandaag, om de ruinen thuis te laten. En dat geldt ook voor de aanwijzing van een beste veulen uit een veulenboek, dan wel stamboekmerrie. Ook dat fenomeen behoort met ingang van vandaag tot het verleden. Nou, dan zijn we benieuwd naar het commentaar van de jury in de persoon van de voorzitter Annemiek Elzinga. De enige ruin in zijn groep, nummer 92, een ruim aansprekende voorhand, verticale hals, rug zien we graag wat geslotener, heeft correct beenwerk, de stap heeft voldoende tact, de draf heeft de ruim veel houding, goed voorbeengebruik en een goed schakelend vermogen. Gefeliciteerd. Mooie woorden voor een op en top sportpaard, dames en heren. En mocht u niet op de hoogte zijn, dan kan ik u melden dat deze Kees K. in handen van Jelte Hoekstra dit jaar het bracht tot het kampioen 4-span. En ook het kampioen 2-span waar hij deel van uitmaakt. Met Jelte Hoekstra dus aan de leidsels uit Sibrandaborn. Een op en top sportpaard in de tuigsport. Uit de stal van Anne en Antje Okkema in Britswerd. Gefeliciteerd. En dat is een van de redenen waarom wij natuurlijk ook aan fokkerij doen. Wij willen sportpaarden fokken. Nou, daar had je in de persoon van deze Kees K. een sprekend voorbeeld van.